Hallo allemaal, mijn naam is Dennis. In deze aflevering heb ik twee onderwerpen. Ik wil met jullie mijn nieuwe aandelenspelregels delen die mij moeten beschermen tegen het huidige investeringsklimaat. En hopelijk hebben jullie daar ook wat aan. Dus ik denk zeer interessant voor jullie. Ik heb ook nog wat over de chipfabrieken die worden gebouwd in Ohio, Verenigde Staten. Amerika trekt echt alles uit de kast om weer leider te worden in de semiconductor business. Heeft allemaal te maken met wat op dit moment in de wereld gaande is. Dat je met technologie oorlogen kunt winnen. En parallel daaraan het onzeker maken van Taiwan. Zodat alles naar de Verenigde Staten gaat. Het is echt briljant wat zich voor onze voeten uitspeelt. Dus daar gaan we even naar kijken. Ik kom natuurlijk weer net terug van hardlopen. Dus tijdens deze intro ben ik wat aan het opdrogen. Het is nog steeds heerlijk weer om hard te lopen. En ik hoop dat jullie ook regelmatig aan jullie sportinspanningen denken. Want gezond moeten we allemaal blijven. Nou, ik pak even als eerste dat stukje van Ohio op. Dus daar worden nu die chipfabrieken gebouwd waar Intel een zeer groot aandeel in heeft. Intel koers is natuurlijk enorm gedaald. Met al die negatieve resultaten die ze hebben gehaald. Maar nu met dit hopen ze dat hele verhaal weer op te pakken. Je praat natuurlijk over jaren investeren. En wat ik hoop is dat de slimme beleggers alvast in Intel gaan investeren. En dan hoop ik daar ook een graantje mee te kunnen pikken. Intel nog niet super hoog dividend. Wel wat hoger geworden doordat de koers daalde. Maar ik ga ervan uit dat dat zich weer gaat herstellen. En zeker zeer interessant. Ik heb wat videomateriaal voor jullie, dus dat gaan we nu eventjes kijken. This is a mega site. You know, this is one of the largest sites in the world, and if we build it out, I hope it becomes the largest site on the planet for semiconductor manufacturing. What we build here must be competitive in the world, and that's the nature of the CHIPS Act. It's about closing that competitive gap so that these buildings that we are building here, the most advanced manufacturing on the planet, can compete in the world. So when you're hiring 7,000 construction workers, 3,000 technicians and engineers, that means that there's a lot of people that are going to be needed here, and they need to build an ecosystem which requires more tax incentives. Listen in. What we've made clear to Intel is when suppliers come in here, we're going to give them a favorable deal, and because we want them to come in here. So it's not just about Intel. Well, the president is expected to arrive here in, what, less than an hour, and he's going to be on the stage speaking about the CHIPS Act, most likely about the implementation plan for that, which they plan to start giving out the money and subsidies this spring, but they have to fact check and make sure that none of the corporations will be using the money towards investments outside of the United States, nor towards buybacks and dividends. So they definitely have their work cut out for them if they're going to do it by this spring. Dan het hoofdonderwerp van vandaag, en dat is het stukje aandelenspelregels. Ik heb een behoorlijk lijstje aandelenspelregels en daar heb ik zelfs video's over gemaakt. Ik gebruik ze zelf en dat is om je menselijke karakter te beschermen tegen gierigheid. En dat is een behoorlijk struikelblok in de investeringswereld, gierigheid. En dat heeft te maken met emotie en dat moet je uitschakelen. In de huidige tijd zijn er natuurlijk wat zaken gaande waardoor je beleggingstactieken, die moet je wat gaan aanpassen. Je strategie kan nog hetzelfde blijven, maar hoe je het aanpakt, dat moet wat veranderen. En ik ga jullie stap voor stap door deze regels loodsen. Nou, als eerste, dat is één order per dag, maximaal €4.000. Nou, dat is voor veel mensen ontzettend veel, maar ik heb natuurlijk een portfolio dat boven de 5 ton ligt. Dus dan zijn de verhoudingen ietsjes anders. Maar maximaal €4.000, één order per dag. Al is de beurs mega rood en denk je, ik kan koopjes inslaan. Nee, één order per dag. Want we hebben tegenwoordig gezien, de dag daarna kan het weer rood zijn en de dag daarna nog rooier. Dus één order per dag om jezelf te beschermen. Niet kopen op vrijdag. Ook als je koopjes ziet, allemaal kansen, goed nieuwsberichten. Niets kopen op vrijdag, want in het weekend kan alles fout gaan. En dan kun je niet ingrijpen, want dan is maandag pas weer de beurs open. Dus vrijdag, daar mag je alleen maar verkopen, maar geen enkele aankoop. Beste mensen, ik onderbreek even deze aflevering. Vergeet je niet te abonneren op dit kanaal. Geef deze video een like. Dat motiveert mij nog meer om content voor jullie te maken. Alvast bedankt. Dan, als je een positie hebt gekocht en die staat eventjes en die zou in waarde stijgen en je ziet dat de winst meer is
dan de komende dividendopbrengst dan verkopen. Want de winst die is nu het belangrijkste en het veiligstellen van je investering. Dus je moet constant even kijken, wat is mijn dividendopbrengst tegenover de huidige aandelenkoers en wat je daarvoor betaald hebt? En wat is het nu waard als ik het nu verkoop op de markt? En dat is, daar moet je wat tijd aan besteden, want je moet het constant in de gaten houden. Maar wat je kunt verzilveren, doe dat. Dat is echt nu ontzettend belangrijk. Ongelimiteerd verkopen, dat is toegestaan. Dus stel je al je posities staan op groen, flinke winst, of in ieder geval winst hoger dan dividendopbrengst, verkoop het gewoon. Al heb je alleen nog maar cash over. Want nu investering veiligstellen, dat is belangrijk. En ik heb een paar dagen gehad, poem poem, 4-5 posities eruit, omdat de beurs weer even groen was. En wat je ziet dan, de dagen daarna is die weer rood en kun je weer inslaan. Dus haal die gierigheid weg, verkoop gewoon, neem je winst, dat is belangrijk. Nou, wat een flinke verandering is, ik heb natuurlijk een euro portfolio en een US dollar portfolio. In euro zit Unilever, Shell, dat soort tenten. Vanaf nu alleen maar US dollar aandelen. Euro laat ik staan, maar US dollar aandelen en US bedrijven. Want dat is het veilige gebied. Europa gaat een klerenwinter in. Het wordt echt verschrikkelijk. Al hoor je soms weer even dat het net lijkt alsof het positief is. Nee hoor, het wordt een klote winter op alle fronten. En ook al hoor je dat Oekraïne weer wat winst boekt. Het zijn allemaal maar tijdelijke dingetjes. Je moet je nu indekken en de US dollar. Vandaag zag ik dat die weer daalde. Het zijn alleen maar stuiptrekkingen. Ga voor US dollar aandelen en US bedrijven. Want dat is nu veilig. Dan daarbij, ik deed dat natuurlijk al, maar dat is even voor jullie weer een reminder. Koop alleen dividend aandelen. Want als het zootje in elkaar zakt, sta je niet onder water en komt er toch cashflow binnen. Die cashflow is belangrijk en die zou zelfs je familiesituatie kunnen redden. Dus alleen dividend aandelen en die groeiaandelen laat die eventjes zitten. Nou, dan heb je ook nog een paar aandelen of een paar bijspelregels. Dat is, ga absoluut niet voor de entertainment- en recreatieindustrie. Doe dat alsjeblieft niet, want dat krijgt alleen maar hardere tikken als het slecht gaat in de wereld. En concentreer je op voedsel, energie en dataopslag. Dat zijn de dingen die door blijven gaan als het ontzettend slecht gaat. Dat zijn je garanties. En dat merk je nu al een beetje aan mijn portfolio. Daar zitten een heleboel waarden in op dit moment bij mij. Dus dit zijn eventjes mijn spelregels. En ik raad je aan om een stuk daarvan te adopteren. En misschien die 4000 aankoop is bij jullie maar 100 euro. Is helemaal prima. Maar leg je maximale uitgaven per dag vast. Zodat je niet in een valkuil kan trappen. Want nogmaals, wij zijn te klein om de beurs te bepalen. Wij zijn te klein om te zien wat er gaat gebeuren. De grote jongens, die hebben dat in de hand en niet wij. En daar moeten we dus voorzichtig mee omspringen. Dus hier wil ik het bij je laten. Pas dus goed op je investeringen. Hou het in de gaten. En ik wens jullie veel gezondheid en wijsheid toe. En dan zie ik jullie in de volgende aflevering. Doei doei.